bent vrij, lief klein zeewezentje. Meer snoepjes? Hé, hoe kom jij? Een landrot en een zeemermin op mijn schip? Wegwezen! Niet voordat je de magische robijnen teruggeeft. Want zonder gaat het rif dood. Geef ze terug. Dacht het niet. Cecilia! Spugint. Met deze magische robijnen verander ik in het grootste kwallenmeisje ter wereld. Dan ben ik eindelijk de heerser van de zee. Ik ga naar het robijnenrif en pak alle magische robijnen. Kwallies! Reken met ze af. Toedeloe! Cecilia! De kogelvis. Die kwallen geven niet op. Lorelai, één ogen nood alsjeblieft. Goed idee. Alles vrij aan de kwalletjeskant. Nu moeten we Escalata stoppen voordat ze de rest van de robijnen pakt. We vragen het Tomas. Hij is op het schip. Tomas, het is Escalata la Pirata. Ze gaat de robijnen stelen. Laat mij maar, kapitaan. Hola, oesters. Zijn jullie klaar om al die grote, prachtige robijnen aan mij te geven? Oh, ik zal jullie helpen met mijn magische spreukschel. Nu kan niets mij meer stoppen om groter te worden. Dan ben ik de heerser van de zee. Cecilia, de robijnen. Als je doet wat ik zeg, geef ik Cecilia nog meer snoep. Met al deze krachten ben ik niet te stoppen. Auw! Een kokosnoot? Wat gebeurt er nou? Zoek dekking! Jullie weer! Wow! Golfweggetij, draai voor mij! Wow! Bravo, Frenna! Zo, alles goed? Alles goed. We redden ons wel. Red het robijnenrif. Straks ben ik nog groter dan alles. Ga aan de kant, Cecilia. Dit is mijn moment. Escalata! Jouw tijd van iedereen commanderen is voorbij. Geef de robijnen alsjeblieft. Oh, je bent zo beleefd. Super irritant. Robijnen van rood, maak Escarlata groot. Santi, kijk, de kroon. Hij begint te breken. Als er nog iets groter wordt, breekt de kroon misschien helemaal. Ik heb een idee. Oh, Escalata. Ik vind je nog steeds te klein om heerser van de zee te zijn. Te klein? We moeten haar groter maken. Roep, más grande. Más grande. Als jij dat wil. Wat oneerlijk! De laatste robijn! Die is van mij! Maar hoe... Cecilia! Cecilia, geef die robijn aan mij of ik zal nooit meer jouw vriendin zijn! Cecilia, ze was nooit je vriendin! Vrienden helpen hun maatjes altijd! Kom, Cecilia! Wat? Ja, Cecilia! Dus je verkiest de zeemeermin boven mij? Kwallies! We gaan de planten weer helpen groeien. Goed gedaan, Cecilia. Bubbel met lucht, bescherm met een zucht. Op die manier zijn ze veilig. En ik ga zorgen dat jij vanaf nu ook veilig bent. Zo te zien heb je een nieuw huisdier. En ook een nieuwe vriendin.
kompas. Waar is de piratenmaafvis nu? Daar is die. Hij gaat net dat zeewierbos in. En daar is Escarlata. Oh, wat is ze geniepig. Escarlata mag niet bij de piratenmaafvis komen om haar wens te doen. Parelarmband in zee weg van land. Klaar, Santi. Eén bubbel graag. Eén bubbel lucht voor Santiago zijn vlucht. Bommetje! Daar gaat Escarlata. Maar welke kant ging de maanvis op? Het kompas zegt dat de maanvis naar het noorden ging. We moeten eerder bij de maanvis komen dan Escarlata. Lorelai, maak een bubbel die op de maanvis lijkt. Espada Brilla! Joehoe! Oh, maanvisje! Daar komt ze. Volg jij Escarlata met de bubbelvis, dan zoek ik de echte maanvis. Ah, daar ben je! Kom bij Escarlata. Wat? Ik krijg je wel te pakken. Dat is beter. Nu mijn eerste wens. Ik, Escarlata, wens de heerser van de zee te zijn. Eeuw! Ach, Escarlata houdt niet van zeewier. Is dit een truc? Van die irritante zeemeermin zeker. Waar ben je, vis? Daar ben je. Lorelai, kom mee. Daar is de maanvis. Niet zo snel. Escarlata heeft het gehad. Alle wensen van die vis zijn van mij. Nee, Escarlata. Wensen van de piratenmaanvis zijn voor iedereen. Dat zullen we nog wel zien. Goeie piraten met pech, haal ze hier weg. Zeeschuim, de maanvis. De piratenmaanvis? Landt die denk je hier zo of daar zo? Oh, ik denk dat die hier landt. Wow, ik heb hem. Ik heb hem? Ik heb hem! Maar wat doe ik nu? Nu geef je die vis weer terug aan mij! Knallende kwallen mij! Die vis en al zijn wenskrachten zijn van mij! Snel, Thomas! Doe een wens! Maar welke wens doe ik dan? Thomas, denk! Wat zou een goede piraat doen? Oeh, ik weet het! Ik wens dat de vis terug verandert in de piratenmaan! Mijn mensen! Laat mij maar! Terug! Zeewier? Ik wens iets anders dan zeewier. Ach, mijn ene wens verpest. Jullie zijn nog niet van me af, zeemeermin en vervelend piratenjoch. Het is gelukt. Kijk. Weppa! En nu terug naar het piratenmaanfeestje. Bravo, adelante! En Thomas, heb je besloten wat je gaat wensen? Nou, eigenlijk heb ik mijn wens al gebruikt. Ik die van mij nog niet. Ik wens dat Thomas mijn wens krijgt. Geef je de jouwe op voor mij? Oh, primo, dat is geweldig! Oh. Volgens mij moet je nu gaan wensen. Ja! Piratenmaan, prachtig en rond. Ik wil dat mijn wens uitkomt. Ja! Wow. Ja! Het sneeuwt echt! Dit voelt zo fijn. Dit is cool. Ik weet het. Dan is mijn wens een ijsje. Zeewiersmaak. Precies wat ik wenste. Dit was de beste piratenmaan ooit. Goed werk, matrozen. Mogen al jullie piratenmaanwensen uitkomen.